De man van Heerenveen binnen dit weekend vrij en dus kan de officiële spielersbus broekt worden door de vrouwen. Oranje weekend waard in de competitie met 3-0 verliezen van koprenner Twente. De achterstand groeide daar terug naar 6 punten en het kampioenschap is dus 4 voort. De beker is dan eigenlijk de kans op succes. Goedemiddag. Is dit een beetje de laatste kans op een prijs dit seizoen vanmiddag? Nee hoor, we hebben nog 2 kansen. Want het kampioenschap, is dat na van de week tegen Twente, is dat niet een beetje uit zicht? Een klein beetje wel, maar goed, ze moeten onderling ook nog tegen elkaar. Dus ja goed, je hebt er nog een klein beetje in eigen hand, denk ik. Dus ja, wij hebben ADO gehad en we hebben Twente gehad. Ja, goed, we komen elkaar ook nog een keer tegen, dus ja, alles kan nog. Maar de beker is het meest realistisch en dat zou de eerste prijs eer wezen voor de vrouwen. De vraag is of het echt de laatste wezen kan, want na AZ en Willem II zocht ik Utrecht geen heil meer in het vrouwensvoetbal. Daardoor is er ook bij Heerenveen twijfel ontstaan over de toekomst van de vrouwen. Kijk, de situatie dat Utrecht zich terugtrekt, dat heeft alles veranderd. Want dan blijf je met 5 clubs. Ja goed, dan kun je gewoon niet spelen. Dus er moet gewoon een club bij komen. En zolang dat nog niet gebeurd is, ja goed, dan is er ook bij Heerenveen twijfel. Maar goed, achter de schermen wordt heel druk gewerkt hoor. Om het allemaal wel voor elkaar te krijgen. Dus ik ga ervan uit dat het allemaal lukt. En dus denken de vrouwen van Mulder net na uw tak om hier, maar gaan ze op jacht naar succes in de beker. Maar dan moet je net beginnen te knoeien achterin. Lisanne Schareman verspeelt de bal aan Dominique Vugts, de topschutter van Utrecht, maar die shit nou net maar scherp. Maar de Veensters binnen was scoren. Bij Heerenveen is het spul afstemd op de rappe Janice van der Sanden. Die wordt vaak jipstuurd, noodrog shoot hou. En dan toont Van der Sanden hoe vlug ze is. Ze rent Compier en Bonnes eruit, maar dan speelt ze de bal krekt te 4 voor haar uit en kan Denise van Luin ingrijpen. Maar Heerenveen komt beter in de wedstrijd en zet Utrecht onder druk. Dit is een knappe actie van Van der Sanden. Maar dan het vervolg. Ze vindt Sylvia Smit. Die heeft geen controle, uiteindelijk de bal bij Marije Brummel. Maar nee, dat is nee. Spietig dat het goede tarierende werk net beleend wordt. Utrecht en Heerenveen troffen elkaar al 2 keer dit seizoen en 2 keer aangezien in een league spul. De ploegen binnen dus aardig onder elkaar wegen. Dit is Tessa Audians. Vugts, Sieket Manon van der Boogaard en dan Olde Lohuis. Die bal ploft op de lotte. Ze kan er zelfs om luidje, maar haast naar een goal. Ingooi voor Sishout Hou. De bal bloedt binnen, maar de grensjochter die vlaagt het. En dus pakt Hou de bal in de hand. Maar dan vlaagt de beste man weer. 0 voor Hens. Het is net de Leo en een belachelijke actie, maar wel een vrije trap voor Utrecht. Van der Boogaard. Zieket bij de tweede peel Tessa Audians. Gevaarlijk. Hier die onderjocht de vrije trap zomaar succes op smietenkind voor Utrecht. Van der Boogaard. Wermans aan de vrije trap. En bij de tweede peel zit Bonnes. En zo komt er een soort gevaar uit de derde speelmomenten bij Utrecht. Maar de tweede helft is voetbal een stuk minder dan de eerste. Een soort balverlies aan beide kanten en het is bij tijden rommelig. Brummel dan voor Sportclub Heerenveen. Vindt spitsen. Dit zocht er dan wel aardig uit op Sylvia Smit. Die kan vrij terugrennen. Vindt de 4 hoeken. En jajer, het is 1-0 voor Sportclub Heerenveen. De eerste echte goede onval van de tweede helft en het is raak. Mooi paasje van spitsen, maar de boetekant van de voet. En Smit maakt het prima aan. Denise van Luin krijgt nog een handje in de bal, maar het is net genoeg om het schot van Smit te keren. En Utrecht moet dan komen in de slotfase. De druk wordt opvierd. De bal uiteindelijk bij Lianne de Vries en dan de redding van Roxanne van den Berg. Zo bloedt het 1-0. In de blessuretijd nog een corner voor Utrecht. Van der Boogaard op Blankenstein en dan van de Linehelle terug Sishout Hou. De spanning neemt daar, ek op de bank. Maar dan is het dien. Heerenveen wint maar 1-0 en de vrouwen plaatsen haar voor de hele finale. Ja, super. Ja, ik denk dat dit de enigste prijs is die we nog kunnen pakken dit seizoen. Dus ja, dit is natuurlijk super dat je hier gewoon met 1-0 wint. Ja, zeker in een week waarin je de competitie eigenlijk verspeeld hebt. Ja, de achterstand is 6 punten. Je moet natuurlijk nooit opgeven. Maar goed, het gat is groot. En wij moeten de komende wedstrijden gewoon gaan winnen. En dan uiteindelijk zien we de competitie wel waar we dan staan. Maar ik denk dat we nu gewoon voor de beker moeten gaan.